Morgen is het eindelijk zover. We hebben er allemaal heel veel zin in. Wij kunnen echt wel winnen van AZ. Ik ben er klaar voor en we zijn er allemaal klaar voor. Het mij duidelijk wezen, Cambuur is klaar voor de hele finale tegen AZ. En wie de training van de Ljouters juster nog besletten, joert binnen de supporters en de passen weer welkom. Doch wil trainer Sipke Hulshoff niet kwijt hoe zijn opstelling. Ja, juist en even niks achter gesloten deuren hebben we getraind. Dus het zou nou wel heel raar zijn als we juist de dingen betraind hebben die nou aan de beneden. Wie willen de chinstander echt net wijzen meisje nadat ze binnen? Wat zeker spelen is Leonard Nienhuis. Hij keept al het hele bekertoernooi in steef van verste doelman Harm Seinstra. Je moet er gewoon staan voor je team en dat ga ik morgen laten zien. En hopen dat we dan gewoon een hele mooie avond kunnen beleven daar. Ik Martijn Barto liet het wel wist van een basisplak. Hij maakte al 4 goals in de beker en nevens het cliché best dan belangrijk. En dan komt natuurlijk het cliché antwoord dat het hele team daaraan meewerkt. En dat is ook zeker zo. Hoewel de Ljouters vol optimisme binnen, is AZ als eredivisieploeg vanzelfs de grote favoriet. Maar dat wie in de Alkmaarders in 2000 ek, doet ze in de beker echt in Cambuur spelen. Op Khalifi, die maakt het wan en docht het 1-0 voor Cambuur. En het stadion ontploft. 8 minuten voor Toch deze goal van Rashid El Khalifi won Cambuur doel van AZ. En het gevoel dat het kind dit hier. Nog eens een extra haatsteek in de geschiedenis van Cambuur schreeuwen. Dat gevoel libbert bij de Ljouters. Waarschijnlijk zijn ze beter, dus als je iedereen 1 tegen 1 zet, dan zullen we het wellicht niet winnen. Dus moet je zorgen dat je als team sterker bent dan 11 individuen. En dat hebben we ook tegen Ajax gedaan, dat hebben we tegen Utrecht gedaan. En dat gaan we tegen AZ weer doen. Ja, wij zijn er allemaal klaar voor. Dus we gaan maar voor de winst dan, hè? We gaan altijd voor de winst. Dan wordt er een klein feestje gebouwd of ik denk wel een heel groot feestje. En dan loopt Leeuwarden, die loopt helemaal uit naar de Kuip toe. En dat zou fantastisch zijn. We willen morgen met z'n allen iets unieks deel zetten en we willen morgen de club, Cambuur en de stad Ljout nog meer op elkaar zetten.